En ik kom kijken om altijd aan links ben terug. Ja. En iets dikjes. Nou, nee, ik maar terug, want 80 kilometer. Ja. En dan komt ze erheen. En dan is het rustig. Ja. Precies. I'm so Wie had hij dit dan neer? Wat had hij opleveren? I spend most of my life now dreaming about you. I spend most of my life now dreaming baby of you. Ik zie kaart mij dan. Ja, ik snap nou dat het best wel irritant is. Ja, het vervelend is met z'n... Ja. Misschien hoe die dingen plakken van hem. Maar mensen keyboard signaal, input switch. Ja, de raam. En ja, nee, maar de input van foot switch. En dan komt geluid erin. Dus dat cultuur. Hé joh, is dat koffie en net even fruit meenemen. Ik denk nou, je mag niks van mij nog, zo ken ik je. Ik kan dit een beetje zo instellen. En dan is het niet gewoon sterk zijn. In de bek, ja. Die in de bek. Eerst de laatste door. Ja. I'm so The same idea, like a difference. Ik ken die wilde drummer, hè? Dat motiveert me. Nou, stoere. Jonks nogal. Stoere rockers, kun je met een skateje heen? Not best. Kijk, dat je hoort de basgitaar. Victor, you know where? Ha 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 ha!